Eerste vraag die ik heb, waar was je toen het nieuws bekend werd dat de Olympische Spelen niet doorgaan deze zomer en wat ging er toen door je heen? Ja, heel verrassend. Ik was dus thuis. Ja. Net zoals heel veel mensen, denk ik. Ja, weet je, het zat er gewoon al een beetje aan te komen. Dus eigenlijk had ik al weken het idee van, oké, ik ben wel aan het trainen, maar ja, of die spelen nou doorgaan of niet, het is niet helemaal duidelijk. Maar voor mijn gevoel moesten ze ook niet doorgaan. Want ja, de situatie werd gewoon steeds erger. En zelfs als het in juli, augustus weer gewoon normaal, het leven weer gewoon zou zijn en we gewoon evenementen hadden. Ja. Je moet nu wel hard trainen natuurlijk. En niet Dat gaat pas niet overal. niet pas een maandje van tevoren. Dus ja, ik wist wel dat het eigenlijk onmogelijk was. En voor mijzelf veranderde op zich niet zo heel veel in de training. Want ik ben langafstandloopster. Ik train heel veel in het bos. Ik ren heel veel alleen. Dus dat kon eigenlijk gewoon doorgaan. En ik kan gewoon mijn krachttraining thuis doen. Maar ik weet gewoon dat er ook heel veel andere sporten zijn waarbij je wel per se in een groep moet trainen. Of in een zwembad moet Ja. trainen. Ja, en dat kan natuurlijk niet. Dus ja, het was natuurlijk gewoon gevaarlijk voor de atleten. Gewoon voor de gezondheid, voor de veiligheid. En daarnaast had ik ook gewoon het gevoel dat het een beetje ongepast was. Er zijn heel veel mensen ziek. En dan gaan wij een beetje rondjes rennen om de atletiek baan. Dat is dan even gewoon niet zo belangrijk. Dat voelt dan ook gewoon niet zo goed. Nee. Nee, en vanuit de Internationale Atletiek Federatie kwam er ook een vragenlijst voorbij. En daarin werd gevraagd aan de atleten, ook de atleten die zich al geplaatst hadden, zoals ik. Van, nou, wil je dat doorgaat of wil je dat niet doorgaat? Wil je dat afgelast wordt, naar Ja. 2021 of 2022 verplaatst wordt? En toen heb ik zelf gekozen voor 2021. Nou, ik heb mijn zin gekregen, dus op zich is dat is oké. Okay, want ja, het voelde gewoon niet goed. En daarnaast is het gewoon. Het is heel moeilijk om als atleet alles te geven in je trainingen. Als er een beetje onzekerheid is. En dat is natuurlijk ook stress en een Ja, negatieve gedachte zit dat onder toch in je stress. achterhoofd, gaat dat meespelen? Ja, uiteindelijk, als je verhoogd stresshormoon hebt, zeg maar, bij mensen die gewoon een kantoorbaan hebben, zie je misschien niet meteen het effect daarvan. En pas op de lange termijn. Maar als atleet zie je dat meteen. Zeg maar, ik kan dan mijn kilometertijden gewoon niet lopen. En dan weet ik, er zit ergens iets. Want er is geen reden waarom ik dat niet kan lopen. En dat is dan gewoon stress. Dus ik wilde eigenlijk ook niet zomaar ja, zo door blijven trainen. En dan niet eens wetende of het uiteindelijk wel allemaal door zou gaan. Dus ik denk wel dat het de beste beslissing is geweest. Want Ja. kun je iets vertellen voor mensen die meekijken, die geen idee hebben hoe een Olympische atlete, hoeveel moet die trainen door de week om zich helemaal voor te bereiden op zo'n Olympische Spelen? Ja, ik train ja, 2 tot 3 keer per dag. En als ik het in kilometers zou moeten uitdrukken, dan ik ren ongeveer 150 kilometer per week als ik gewoon een volledige trainingsweek doe. Ja, en dat is natuurlijk ook heel veel. Dat is wel een soort van aanslag op je lichaam. Ik zeg niet dat Olympische sport per se heel gezond is. Maar dat betekent al die energie gaat natuurlijk ook in die trainingen. En niet in het aanmaken van witte bloedcellen. Dus ik weet dan ook als ik heel hard aan het trainen ben. Dat mijn afweer eigenlijk niet zo goed is. Dus Ja. ik wist ook meteen toen er een beetje onzekerheid was en toen de situatie erger werd, van oké, ik moet nu echt een stapje terugnemen in mijn trainingen, zodat ik in ieder geval ervoor kan zorgen dat ik gezond blijf. Want dat is nu even belangrijker dan in topvorm zijn. Ja, dus mensen denken misschien topsporters die zijn juist hartstikke fit en minder vatbaar voor zo'n coronavirus. Maar jij zegt juist, doordat Ja. je zoveel sport, kan je soms ook juist extra vatbaar zijn voor dat. Ja, ik moet zeggen dat ik altijd al bang ben gewoon om ziek te worden. Ook griep en andere dingen, dat gooit natuurlijk roet in het eten voor een atleet, you know, voor je wedstrijden en voor je seizoen. Ja. Dus ik ben al heel veel van die voorzorgsmaatregelen ben ik al gewend. Ik ben zelf al heel veel thuis om ervoor te zorgen dat ik inderdaad gezond blijf als ik midden in het seizoen zit. Dus wat dat betreft is er voor mij in mijn leven inderdaad echt niet zo heel veel veranderd. Maar ja, ik wil natuurlijk wel trainen richting een doel. En dat vind ik nog wel het moeilijkste. Dat ik nu eigenlijk aan het trainen ben zonder echt een heel groot doel op de kalender te hebben. En ja, goed, die spelen zijn volgend jaar, maar dat is natuurlijk nog heel ver weg. Dus in de Ja. tussentijd train ik wel, maar ja, een beetje op een lager niveau. En probeer ik gewoon vooral eventjes gezond te blijven. En ja, probeer ik in ieder geval wel de positieve mindset erin te houden.